Naar het slaan van het uur dat nooit zegt er voor het laatst. Ik wil geen waakvlam, maar een bosbrand in al mijn vezels. Mijn hele lijf dat dichten kan en binnenhoudt wat niet voor de wereld. De lezer wil het anders. Zien in hemelpoorten waarachter troost en verlossershanden gemaakt het eigen soort. Welkom. Bij Poetsle Rotterdam! Dankjewel. Zondag 6 februari, gelukkig wel weer live. De vorige maand was dat niet zo. Maar goed om iedereen in levende lijven gezond en wel terug te zien. We gaan voor de nieuwe mensen. Geen nieuw mens. Voordat ik de eerste dichter aan ga kondigen, even een kleine huishoudelijke mededeling. Ik heb via Jeroen Sloof het bericht gekregen dat Tom Houtman ernstig ziek is en herstellende. Jeroen heeft een kaart in zijn handen, die wilde ik graag laten rondgaan voor de mensen van de Poetsclub om hem beterschap te wensen. En terwijl we luisteren naar mooie poëzie. Mooi. Ja. En mag je ook blijven klappen voor de eerste dichter van vanavond, niemand minder dan Bima Engels. Wit vuur. Mijn lichaamslicht is donker. Wanneer de zon openbreekt, is de kamer vol zonlicht. Ik teken woestijnschepen op de lakens van het strand en voel de warme ademhaling van de graanvelden. Het is zomer en de rivieren uit het noorden komen langzaam dichterbij. Bevroren rotsblokken drijven loom en traag op de longen van de lucht. Warm en koud, een tweeling van tegenpolen. Ik begin een luchtkasteel te bouwen rond mijn middenband. Wit vuur, zo noem ik dat, wanneer hitte en kou samenvallen, contact maken en in een flits breekt het ijs, het verleden, het landschap, de dood, mijn lichaam, het bloed, het graan, het leven, de droom, het vuur. En het begint te omweren in de vallei van mijn hand. Ik mis dit al. Gelukkige mensen uit Amsterdam. Niet bij de komen er ook gelukkige mensen. Hoor ik dat? Ja. Ja, en na de 4-0 nederlaag van vanmiddag. Een overwinning in mijn geval. Ja, wij niet. Dat zeiden, we gaan echt gewoon netjes het lijstje af van doen. Dus we gaan een lijstje naar daar. Iedereen is het dan. Dit heet lopen vallen. De deurpost is het bewijs. De deurpost is bewijs. Voor het feit dat er dingen buiten ons om bestaan. Ik had me daarbij neergelegd. Het is de bedoeling dat we alles eerst verkeerd doen. Blijf nog even liggen. Terwijl ik wacht op mijn verhaallijn. Bol in mijn armen. Zin over het blad. Loopt. En altijd. Altijd naar zichzelf verwijst. Alsof hij niet weet hoe dat werkt. Dat grote schema van de dingen. Dat.
ik ondertussen niet volwassen werd. In dit lijf dat valt en plooien kreeg. Struikelt over zichzelf. De deurpost, de dingen buiten ons om. Bol over het blad loopt. En altijd, altijd naar zichzelf verwijst. Ja, je hebt het net gemist. Er gaan een kaart rond. Als wetenschap is voor Tom Houtman. Tom was zo gekeken met die kaart in de hand krijgen. Dan moet ik daar niet van woorden aan was. Dan weet je dat. Verder niet heel erg uitleggen. Neem niet weg dat de man achter mij helemaal klaar staat om klaar zit om voor te dragen. Dus we gaan naar hem luisteren. Hier hebben jullie Martin Wijdgaard. Kunst van het uitsterven. Zet het mes in je relaties. Annuleer je nageslacht. Gooi de deur achter je dicht. Flikker de sleutels in de gracht. Steek het pik in de contracten waar je te krabbel onder staat. Het is gedaan. Het is voorbij. Het is genoeg. Het is te laat. Zet de tijd op. Sla de boedel kort en klein. Rooi de tafel schuimers uit en knijp de parasieten fijn. En toon een beetje ruggengraat. Het is gedaan, het is voorbij, het is genoeg, het is te laat. Verpats de tafel zilver, sla de kroonjuwelen stuk. Maak een kachel aan met elke vorm van huiselijk geluk. Klap de liefde aan je laars en trap de klaplopers op straat. Het is gedaan, het is voorbij, het is genoeg, het is te laat. Verkansel je vermogen. Tot de allerlaatste cent strooi landmijnen en rattenvallen in je testament. Zaai heimel en familieruzies, ijverzucht en smaad. Het is gedaan, het is voorbij, het is genoeg, het is te laat. Trek de stekker uit de bloedlijn. Het is lang genoeg gepraat. Doe het licht achter je uit als je de genenpoel verlaat. Stuur het schip boven een zandbank en blijf wachten op laag tij. Het was te weinig en te laat. Er is genoeg, er is voorbij. Wow! Wordt mooi een beetje af te wisselen en gaan we weer luisteren naar een dame en die zit hier naast me in het centrum van de aandacht hier voor jullie. Montana Hogenboom. Getrouwd met de leegte toen wij aankwamen aan land. Aan het land het lot bezegeld met een ring. Voor eeuwig en altijd zal blijvend zijn, maar zonder toebehoorder. Ik zal van jou houden. Ik zal jou kwellen. Mijn liefste, vaar nog eens met mij uit. Door het woeste gegolfde waarover wij kwamen, wij samen verbinden, verboden, liefde onbegonnen, geboden, met leegte gegeven. Maar we gaan toch naar je luisteren. Als je zover bent, Jan Bulsink, dan mag je staan en dan gaat het doen. Horen wij je aan. Hier voor jullie Jan Bulsink. Nou, voor het eerst van de telefoon af. Het is niet een speciale doelgroep, maar het is wel dit hoekje. Zullen we zeggen. Alle mannenballen zijn breekbaar. Er is een man. Stijn heet hij, Stijn van Rijn, stapt elke ochtend op zijn fiets. Na 3 keer trappen gaat hij precies voor mijn raam even op zijn trapper staan. Laat zijn ballen zakken, links en rechts van de zadelpunt. Gaat soepel en zacht weer zitten als een eend op zijn eieren. En dat elke ochtend weer. Dan pas trapt hij verder, maakt met stramme benen snelheid en steeds raakt me dat weer. Die vanzelfsprekende handeling. Onbespied, weerloos, de tedere bescherming, dankbaarheid voor bewezen diensten, breekbaar. Ook al hangen ze er maar wat bij. Oude mannenbal. Ja. Koop de bundel, koop de bundel. Nou, bedankt.
Maar om nogmaals even te benadrukken dat de dichters bij de Koetsclub uit alle windstreken komen. Hier is helemaal uit het verre Utrecht. Jolies Heij! De onbuigzaamheid van verdriet. Er vallen geen bommen meer. Nu is het de regen die pijn doet, het gefluister dat nadruppelt, het zoemen uit verlichte ramen, het ruisen van watervallen achter de skyline, door oogharen gluurt het verdriet en schemeren de thuislozen van de havenstad. Snikkende voetstappen zwenken uit naar drankhuizen, in vissenkommen kun je ademhalen. Zijn als een holle klankkast die behoeftige woorden opdringt. Dit is niet het uur voor sentimentaliteit. Er moet iets uitbundigs gevierd worden, uitgezweet door de kielen van de nacht. Taal of verstaanbaarheid dient hier geen doel. Ik zou niet weten hoe ik hier moest aanspreken. De razernij kan enkel blaffen. Ik wilde weer van je houden, maar verstond de tijdingen niet. Man van het land waar de lelies de kleur van het klare bloed hebben. Waar ik een aschgrauwe mantel draag, veroordeeld tot het gezelschap van sprakelozen. De aanraking van vluchtige sloepen, het proosten op de verspeelde uren. Er is troost in het gistende lijf. Die kamer, die kajuit, omspoeld door een bedwelmend klotsen. De terugweg wordt door een mijnenveld afgelegd naar de open hals van de fles. Er is een zekere berusting in Afmeer. Dankjewel. De man met de kooltrui.